Hey, ik doe niks. Het is aan zijn tenen bezig. Heel vet. Is het een ding? Ja, de kaas tussenuit. En dan komt je kees eraf. Moet je wat brood hebben bij de Maar ik heb kaas? het niet af, maar ik zit zo te piepen en ik zei als ik het aftrekken dan begint het Niet een nagelknipper. Godverdomme, Nagelknipper. Maar ik heb er geen mee. 6 koolsink op een Geen stop. Oh, nu dacht ik dat je maar niet was, maar niet. Simon wil zo blij voor de camera. Ja, echt wel. Zo, ziet hem zo gelukkig. Dat tegen je oog, jongen. Ja, eigenlijk. Nee, dat is echt niet. Jawel, ja. Daar is Wouter. Ik heb er maar niet aan. Oh, hij is hier gewassen. Die kaas. Wat? Je aan het filmen, hè? Ja, weet ik al niet ontdekt. Film die zijn ogen, dat is van suiker. Afvullen, natuurlijk. Wat is hier